Hallo, ik ben Sylvia Heijeraad. Ik werk op het Groen Kinderdagverblijf Kindercentrum Kids in Oostburg. Vandaag spelen we met modder. Dat is de Nationale Modderdag. Die is woensdag geweest. Maar vandaag gaan we dat doen met de peuters en het kinderdagverblijf. Dus lekker spelen met modder. Waarom hebt u besloten om daaraan mee te doen? De kinderen zitten vaak nog veel binnen om de kinderen lekker naar buiten te halen, spelen met de natuur. Lekker vies, tot ze lekker vies mogen worden. En lekker kunnen ontdekken tot ze ook kunnen spelen met de dingen uit de natuur. Modder, bladeren, noem maar op. Waarom vinden kinderen het leuk? De kinderen vinden het vooral leuk om lekker vies te worden. En gewoon lekker kind kunnen zijn. Lekker in de modder, lekker in het water. En gewoon heerlijk buiten spelen. En ik heb gehoord dat er nog andere mensen komen. Wie zijn dat? Ja, vandaag komen nog bewoners van de Stellen. We hebben een projectje met de peuters. Daar gaan we 1 keer in de 2 weken gaan we naar de Stellen om te knutselen. En ter afsluiting van het seizoen komen de bewoners altijd een bezoekje brengen aan ons kinderdagverblijf. En dat valt vandaag toevallig samen met de Modderdag. En de bewoners leven daar echt naartoe. En de kinderen ook. Ze vinden het echt heel erg leuk om altijd naar de bewoners te gaan. De mensen van de Stellen die komen dan kijken hoe de kinderen in de modder spelen? Ja. Ik ben ook heel benieuwd naar de reactie van de mensen. Ja. Goedemorgen, ik ben Sophie van Vught, de mama van Colin van Vught uit Oostburg. En wat vindt u van het initiatief dat ze hier Modderdag houden? Ontzettend leuk. Enkel Colin doet daar nog niet aan mee, want Colin is bijna 11 maanden. Maar het idee is ontzettend leuk. Sowieso vind ik het goed voor alle ontwikkelingen van de kinderen. Sowieso het buitenspelen, het vies worden überhaupt al. Het is gewoon goed, sowieso, voor alle kindjes. Dus als die iets ouder is, dan mag hij ook meedoen? Zeker weten, ja. Alleen maar leuk. Laat je mama staat niet los. Zo.